je makkelijk en ga zitten. Hoe heet je? En hoe gaat het? Meisjes in neergezakt, sommigen het feest zat en anderen begonnen in de eerste dag de job van hun leven. Of de ene optie dat er nog was. Moment dat je ging solliciteren op zoek naar je droomjob. Het is een race, we weinig meisjes in de polepositie. Te weinig geëngageerd pezen in de schoolcommissies. Te weinig kleine onderneming met een grote visie. Weinig kregen hier de kans te leven in het droomeditie van bestaan. Die nachtmerries, die is wakker rond de alledaagse harde werker voelt hemzelf een kampioen. Nochtans zouden ze er heel de wereld drooiende. Ze worden niet begrepen, maar zolang dat werk verstooien ze serieus. Wie er stond op je voet met de werkman. Maar waarom trek je toen niet de condities van zijn werk aan? Volgens min trek je alleen het belang van het merk aan de lobby. En laat je gieden meisje in de dreadzang, sorry. Maar dat vind ik een bij hypocriet. Weet je wel hoeveel dat je er verdient met politiek? Nee, serieus, je doet je er normaal over bedragen dan de meeste meisjes door haar te sparen niet kunt verzamelen. Lady Fortuna is al lang omgekocht en er staat er ook een hele race om gasten aan de dop. Het is oneerlijk, ze missen motivatie en terecht, want waar komen al die jonge gasten in terecht? Verschrikkelijke jobs met verschrikkelijke loon. Durf ze nog maar een keer te zeggen dat al dat werk loont. Moet je daarvoor een 5 jaar zwoegen op een hogeschool? Of is dat strakke logo maar gewoon een loos symbool van verloedering? Een academische verbroedering die vaak zo fake is, lijkt de thema's dat ze onderwissen. Toen is het logisch dan de meisjes in een gezakt. En het is niet een apart geval, ik zie dat in de hele stad. Zo gezegd draait al om jezelf. Overheden claim dat ze je naam. B. Bullshit, ze burgen dus een naasje. S. Er binnen jobs met significatie. Zo gezegd draait al om jezelf. Overheden claim dat ze je naam. B. Bullshit, ze burgen dus een naasje. S. Er binnen jobs met significatie. 5 jaar ervaring gevraagd voor een startersjob. Hoe bij je toen dat komt, er is een jobmarkt zoveel achterkomt. Slimme jonge meisjes hinken achterop omdat er op de markt niet in te vinden is. Al zeker niet van vaste job. Het is een catch 22, is een ergste graad dat je overal ervaring nodig hebt, maar niet in echt gedaan. Hier is je stof gestudeerd en wel te scharen werken, maar de regels zorgen dat ze je doet in de kern beperken. Losse contracten van een dag, een week van een voren te weten komt dat je ergens wel wordt verwacht. Constant onzeker zin, zonder wat voor ruggensteun. Het is lastig voor het fundament te zien dat de bruggen pleunt. Zeker dat de rossen over je gewandeld worden. Je lekker een incompetente werkkracht behandeld wordt. Het is fucked up, want dat je wel ervaring hebt, maar niet in van diploma. Is er niemand die je daar wil den. Zonder papiertje krijg je juist maar de strontjobs. De interims zijn niet geïnteresseerd in je toekomst. Werkpeesje, het is ook maar een job. Ik heb het ontrafeld. Hier is immers zo belangrijk, lijk je plekken in de stapel. Het is willekeurig baan en mailen. Ey, wanneer het wordt, je hebt wel recht gestudeerd, maar we zoeken naar een kok. Oké, je is een sociale werker. Dus ook je bandwerken aanbieden. Maar ja, we zoeken niemand sterker, dus sorry, momenteel ik niet in dat je past. Maar volgens de laatste cijfers zijn er dus jobs in de stad. Dus hoe komt het dat ik bij al die zaken niet passen? En hoe zit het, hoeveel werkschoenen moet ik nog passen in de kleine zin? Ik zin dat beu van gebruikt te worden. Ik heb geen job en toch komen ze individu's tekort te plein. Wat dat mijn ding kunt doen in alle rust. Met respect voor mijn collega's en voldoening in mijn klus. Zo gezegd draait al om jezelf. Overheden claim dat ze je naam. B. Bullshit, ze burgen dus een naasje. S. Er binnen jobs met significatie. Zo gezegd draait al om jezelf.